Hallo maar weer, hier is Kunst en Keer. Vandaag gaan we landschap schilderen. En niet alleen, we doen dit samen met de kinderen van de kindercursus. Ja. We beginnen met de blauwe verf voor de lucht. En we hebben gewoon waterverf. Waterverf moet je altijd eerst nat maken. Daarom hebben we ons bekertje water. Je doet natte kwast in het blauw. En dan roer je net zo lang mee totdat er echt wat blauw loskomt van die korreltjes, hè? Van die tabletjes. En dan gaan we met die blauwe verf gaan we bovenaan beginnen. Dat is heel belangrijk, dat je bovenaan begint. En dan gaan we naar beneden. En als de verf dan een beetje op is, pak je alleen maar water. En dan doe je gewoon met dat water tot het midden van je papiertje. Doe je zo blauw. Nou, als het iets te weinig blauw is, mag je nog een beetje blauw erbij doen. Doe je gewoon in dat water wat blauw. En het is de bedoeling dat je van donkerblauw naar lichtblauw gaat. Nou, ik kan het een beetje lastig laten zien. Want de lucht is erg dichtgetrokken of te veel wolken. Maar als je recht omhoog kijkt, is de lucht blauwer dan als je in de verte kijkt. Dus dat effect hebben we nu meteen geschilderd. En nu het nog nat is, zetten we de wolkjes in. Met het tissue. Moet je snel doen, want anders is het opgedroogd en dan werkt het niet meer. Je mag ook nog een beetje extra water erbij doen als het niet goed eraf gaat. Niet wrijven, maar deppen. Als je wrijft, dan maak je je papier kapot. Nou, je ziet dat die wolletjes aan de onderkant een klein beetje een soort grijze schaduw hebben. Dus als je wil, kan je dat ook doen met een heel beetje zwart, met veel water. Niet met zwart, hè, met grijs. Dus grijs maak je er zwart met veel water, lukt dat helemaal? En dan kun je nog aan de onderkant van de wolkjes nog een beetje schaduw maken. Kijk maar eens naar de echte wolken, hoe die uitzien. Nou, dat is voor de lucht. Ja, is een beetje te donker, maar daarvoor heb je je tissue. En dan gaan we de grond precies op diezelfde manier doen, maar dan met groen. We gaan de onderkant met groen doen. Dus als je wil, mag je alvast met een beetje water je groen een beetje. Alle twee de kleuren groen. Dus donkergroen en lichtgroen. Mijn donkergroen is op. Oh, dat is wel jammer. Misschien mag je een beetje van Anna lenen. Nou, de onderkant gaan we groen maken van onder naar boven. Dus we beginnen onder met een mengsel van lichtgroen en donkergroen. En daarna pakken we alleen nog maar lichtgroen bij en water. En dan maken we al een soort verte. Zien jullie dat een beetje? Dat het al een beetje een soort verte lijkt. Terwijl dat ik eigenlijk nog niks gedaan heb. Alleen maar verschillende tinten groen, hè? Ja, nu is het jammer dat het zonnetje weg is. Want dan zag je echt hele mooie schaduwen. Dat zie je nu toch ietsje minder. Maar we gaan gewoon een struik maken. In het landschap. Dus alsof er een struik staat. Dat doen we met lichtgroen. Zetten we zo'n struik als wat we hier zien. Zet hier achter dat randje, bijvoorbeeld. Komt helemaal boven de horizon uit. En dat is gewoon een soort wolk, maar dan rechtop staand. En dan pakken we een wat kleiner penseel. En dan gaan we in die grote wolk gaan we schaduwtjes maken. Net als in die wolken in de lucht. Hè? Dat doen we met die donkere groen. Nou, ik doe even het licht van een beetje van rechts, want dat had ik net toen ik ging kijken, toen de zonnetje nog scheen. Als je een klein beetje zwart door het groen doet, wordt het weer een heel andere kleur, hè? En dat heb ik hier gedaan. En dan pak ik even lichtgroen.
Zo maak ik allemaal. Ja, alsof die blaadjes heeft. Nou, zo kun je gewoon struiken maken in je landschap. Takken. Als je nog een beetje takken wilt zien, ja, dat kan. Nou, de mijn staat rechtop, dus die blijft een beetje. Daar wil ik geen last van. Maar... Nee, ik vind hem niet leuk, hoor. Als ze snel zijn, dan heb je nog twee fietsers op het doek. Nou, voor de takken pakken we een beetje bruin. Maar ik vind deze bruin ook altijd een beetje onnatuurlijk. Dus ik doe er ook een beetje beige bij. En die lichtbruine. Een beetje oker. En dan een beetje zwart om er echt een lekkere bruin van te maken. Bruin voor de takken wilde Silke graag. En dan tekenen we een beetje takken erin, maar niet te veel, want kijk maar eens goed naar je struik. Dan zie je dat er hele stukken tak te zien zijn, maar ook hele stukken niet door de blaadjes. Hè? Zien jullie dat? Dus je pakt gewoon stukjes tak zo. Maar niet overal. Ja, maar niet een beetje een mengbruin. Hè? Ik zei al, ik doe er een beetje beige, hè, van dat oker in en een beetje zwart. Dat het een beetje een mix is. Nou, en dan zie je al een beetje dat er diepte in je werk zit. Hè? Je ziet blauwe lucht, donkergroene voorgrond. En dan gaat het hier helemaal naar achteren. En je struik staat een beetje op de helft. Maar wat ook heel leuk is om dingen vooraan te zetten. Door dingen helemaal vooraan te zetten, krijg je eigenlijk diepte in je werkje. Ja? Nou, we hebben hier hele leuke dingen vooraan staan, namelijk die paaltjes. Zie je die? Nou, gewoon één paaltje, dus niet allemaal één. Nou, we hadden net die beetje bruinige kleur gemaakt, hè, bij de oker. Met bruin en zwart en oker door elkaar, hè. Dat is op zich ook wel een fijne kleur voor zo'n paaltje. Als je wil kun je ook nog iets van het paardje laten zien. Hè? Kun je bijvoorbeeld... Oh, dat is veel te donker. Maar mag het niet donker paardje? Nee, het paardje zei ik. En het paardje is verlicht. Hè? Dus dan kan je een beetje zo, als je het leuk vindt. En dat paaltje, nee, dat zou ik ook niet te donker maken eerst hoor. Ja, maar ik zou het dus later donker maken. Dan heb je schaduwen. Dit is een hele mooie kleur. Nou. Maar dit is toch gewoon een goede kleur? Ja. Kijk, daar hebben we een paaltje die heel dichtbij staat. En wat maakt een paaltje leuk? Even een schaduwtje erop maken. Dus die doe je dan zonder die oker, alleen maar met zwart en donkerbruin bijvoorbeeld. En dan doe je weer aan dezelfde kant als de schaduw in je struik. Maak je een beetje donkere kleur op je paal. Nou, mijn paaltje is alweer verdwenen. Ik ook nog een beetje met oker een beetje zo dat paaltje aangeven. Maar wat ik het allerleukste vind van dit plekje is die enorme bossen gras die daar staan. Zien jullie dat daar staan? Een enorme bossen gras. Nou, dat doe ik met dit kleinste penseeltje. En dan ga ik gewoon in alle kleuren groen die ik kan verzinnen. Dus dat is lichtgroen met oker. Dat is ook groen, hè? Lichtgroen met oker. Ga ik allemaal sprietjes maken. En ik pak ook die donkergroen. Die meng ik weer met een klein beetje zwart. Je kan ook mosgroen maken met lichtgroen en zwart. Ja, ja, heel goed. Ja, ook een hele mooie kleur. Probeer gewoon alle groenen die je kan verzinnen te maken door allerlei kleurtjes te mengen met groen. Maar gebruik zo min mogelijk gewoon recht uit je verfdoos. Ja, of thuis uit je verftubbetje. Om te schilderen. Want die groene die je in het echt ziet zijn allemaal veel gemengder.
Nou, dat was het weer. Tot de volgende keer.